up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Lukumang nana sa sabay yokoromo wispo def ma masernam anyung susser na sep se baru odi we baro di not go mit zuid oost go mit west wispo def ma masernam ari bani sturu of ye doini amaka de kan luku en archi anyung susser na sep se ambis do na mi one time brother ja brarot ya masar gambo ideu de baka puta de principal news lexei taki ma fos biging bar ala des mang odi na trase de diaspora ala serna mang seita na trase bar de odi en we aksi de op tu ade bangi de sturu ko arkitektur wa tidie ko tak overal libi ala san se sa serna wa taki en a moment doro op tu dat masar gambo o leg bepalen sa uit do arke so were archi maluku manana sa sabayo we wato de yong wang dan mi wanu yere wan pistori tide omdat asan sa me bakare pepsen serna ano alas may te kanyuso so os may luku tarasani ya mane te kanyuso da me odio wanyuso tide ya tak tide aparte for het stri van de hervormingspartij o schrijven in voor domeina afverkiezing en alasan if de keurig netjes bekom isabi to want dat de openbaar. Okay. Die verstand dus no was man ook ataki na baka kamera sanipsa omdat a partij die na regeren nee ala sanipsa dus abangan de les afia petis na dat de tra partij otjes toe ja dus dat ik schrijf de NCC goed bevonden dus dat want taki archiman lukuma dat jum sab no sayo do en unja so ebiji gien ebiji leki uit dat ja wan losma de mana de mai kar de mandat boroman wana boroman me kar de man odi ineli voor bijdrage na a structuur in a kondere dus in mama sernan ineli voor bijdrage in do noti liquidatie se de liever kritiek de je vriend doti je tak lau je tak bobau ma ino man ko sorna na sa ba yo promotak sayo duji mama sernang fayo chade yon wan cafe si fayo luku de sitisma fayo luku de pensions ma de sandak ine kontaki ma ye conforter nomo taki dis nobum dat nobum we na you wan bom dat you wan bom den pote you sayo du ano sobrado sa neuro ko tagangami ma san makkelijk kun na pasisi masargabo uji komentar. Maar wat belangrijk is, je kon, ik zei taki, kon leg afvallen uit dat hier no, masrachan no doen boom, dat mi o do dati, mo do dati, maar dat inoma leg uit. Next day taki, je tak no we hebben fouten gemaakt, maar sana de fouten, van programma die zie, sana de fouten, hoe kan tegen volk zijn fouten. We leggen uit dat this is do, is scatterbangi, is scatter dati, de sana we leggen uit. Maar tidak may ko na yu lik volku, de makon na mo fodoro, want ala makakong, de accident, maar sayo do, dat im leg afvolop. Dat na vraag zijn accident, dat sayo do, die you vindt taki santoki no bon, VAP no bon, na you bon, dem comforteri, en wan presparsani. Dem guade score op chinto. Die afverstand voor boekhouden naar de sandati. De gogo meki wan langs bokro tenji den. Mek del noko. Faye bokro peyo pura money, peyo disi, fayo do dati, fayo set dati. Gogo mit na sasa pa. Dat de nomado. Isa say de nomado. Wan mesi amafu safe Abdul. Abdul me kon bari kane. Sambe de asfult. Dan lid dat mensen dat die amano vals econoom. Wat amano subscriptie berikan amang dat kira no dis na schuld sami partij liba baka. So amano berikan. Nee, mi sabi zijn de me kamandi. Omdat amang be de media schulden.
Medeschuldig. Na mandat be op een latifa leen plafond. Na mandat boroka leen plafond op dat u beshi de sink plaat. Ja? En na mandat die samen tante Jenny be aba ambara, dat die de man bestel, Boefie van de leen in staat. Be wan stellen in staat van beschuldiging. En dan de 26 zetels, dat de man stemt tegen. Omdat de sapsa de bedoel. Ja? Want dat hoef je van de leen, dat de hoef van de leen naar ruimte vloeien. Je verstaan? Dus, dat de troentje, treetje, nyame kopie, isabi vater wane, kromosuto, dat deed hij. Hij schreef dat bete. En jana ga juru. Maar in jouw tawani? Nee, dus dat na hoor je toch maar Gambo. Je verstaan. Maar, aparte fi happy. Ja. Toch ook na fi happy. Zo. Ja, want die deden maar doen dit hoor je toch? Mooi zo. En alles aan go boom. Ja. Maar, afverwachten we de ook toe dat alles aan go boom. Omdat, if you look voor de man regeer, voor jaar ik bij ja. De sansa de man doe, dat boem zijn niet. Want ik kan leggen was aan uitzang aan regering, alle de regering no doe. Bijvoorbeeld, de nog pak een subsidie aan. Next de vrede. Mooi toch je dat? De vrede. De man bij vrede. De vrede toch? Die no sabi zijn de mek de vrede. De man bij vrede taki, if mi pak een subsidie, tori aan, mi schaffen af, mi meki bij de daadwerkelijke prijs. Dus eigenlijk mi meki napangay toevoeta grond. Dus je leeft in een werkelijkheid. Je leeft niet meer in een droomwereld. Nee. Isabi toch? Isabi. In een libi in een wereld voor die cholo tapolo. Want dat is zo. Ja. Dat is zo. Dus in een libi moro, dan een president disi, een regering. Teka desiti, a durfiteit. Isabi toch? Want de man disi isabi. De mans e worko so, de mans na basi. If je doet aan verkeerd, dat tikken ze je op je vingers. Minotak de neem ik fout. Maar if je worko, je bent fout. Dat neem. Of je noemt worko. De noem worko. Neem naar onder balkon. Lek de man die no man teji me kwam bekuruten. De boroman. Juist. De man neem ik fout. Juist. Na de wan boensma. Zo. Dan, if je look nana sasa pa yo kormola de lukasani, dan a regering is meki got na pangay tufuta gorong. Dus in een sweef. Nee, helemaal niet. Nee, wat de regering die de man kon voor jepa konde, voor zeta konde brada. Juist. Is mi luka inflatie. Ja. Inflatie 60%. Abede. Sa de nu 11. Nima omsha. Dat pa mij slinger. Nima omsha bel me. Dat taki. Die maand. Ataku. Je weet taku voor inflatie. Want jong boy daar zie bere. No man begrijpt zijn azanda. Zo. We inflatie want taki. Saye chisi. Je nyamoro. Dus daar kon er ding paimang. Isabi toch. Dat want taki if ya 100 apresina. Isabi toch. Dat je nya 60 gomit 70. Maar 100 smam nyang. Dus dat die. 100 smam mus nyang. Ja toch. Dat suma nyang a suma ne nyang. Want dat 30 keer libi. Je verstaan? Ja, we grabatori. En dat nog kan. Nee. Dus dat regering is druk als aan dat gaat terug. Dus dan nu, dan 90, 10% aan inflatie door. Die sabi toch? Dus dat want dat kan libe go moro betre. USRD ap moro waarde. Die sabi kan dus aan a koers, aan een koers de long. Lek wel loes boeri. Helemaal niet. Ja. Usabel mazergamo dat afvolk. En man die tuzo. Tegen gaan we dat we begrijpen ook toe. Maar je reno, maar je wil op taxis, zeker uit die jaren, of een jaar weet, we leggen asan het uit. Dat die brokon also. Papa. Voetbal komt direct bakken. Anoma. Ima dekati. Want je bij ons stond toch? Je bij sminti, je bij santi. Je sla op. Je zit safri. Safri kom. En if je vond er een boom. Ik vond ook bakato. Ik vond ook bakato. Natuurlijk toch. Also pretty. Ja. Isabi toch. Ja, tuurlijk. In Bijbel zegt de maitaki je moet bouwen op een rots. Want if je bouwt op los zand. Die fonderen nou boom. Je verstaat. En daar regering die zit van fonderen. De man haar baardje alasani. En nu aposodek.
Dus dan no wis ale kom. Songe brooi. Ik kan beworken in akoso. Natuurlijk. Dat je zet kom. Ja. Dat je pot camera. Ja. Je zet toilet. Je zet. Dus saf in deze ane kom. Na pasensu abi. En if je pasensi dat je shimira bere. Je moet dat ook op pasensi maar. Zo blijven dat pasensi uma. Nou, kudu uma. Dat de man tak het ook. Zo. Dat doet dat gewoon pisi dat wordt. Dat gewoon breed. Lek mo yereng pasabak usay. Posbouda chawam brifiko, dana posbouda chawam brifiko, fadeo. Fade jasade. Ete kimi tori panyana lansi. Fade jasade. Ete kimi tori panyana pultu. Fade jasade. Ay fadeo. Fade jasade. Yanga no feati, mana bumu isae bumu imeki mate. Yanga no feati, mana bumu isae bumu imeki mate. Mino takia mi feati, mino ori una feati, mana bumu isae bumu imeki mate. Nangayu. Yanga no feati, mana bumu isae bumu imeki mate. Dana bongo ya que crena warabong, dana bongo ya que crena warabong, fadeo. Fade jasade. Aite kimi tori pañana lampida. Fade jasade. Aite kimi tori takina Amsterdam. Fade jasade. Dana hip hip hip. Chawam brifiko, dana posbouda chawam brifiko, fadeo. Fade jasade. Ete kimi tori takina Amsterdam. Fade jasade. Ete kimi tori pañana Rotterdam. Fade jasade. Ay lobi fadeo. Fade jasade. Mianga ya no feati, mana bumu isaye bumu imeki mate. Mino ngori una feati, mino takia mi feati, mana bumu isae bumu dati mek mate. Nagayu. Nagaya no feati, mana bumu isae bumu mek mate. Dana bongo ya que crena warabong, taki bongo ya que crena warabong, fadeo. Fade jasade. Ay fadeo ba. Fade jasade. Teki mi tori pañana putu. Mutak mi tori na presi, ino mutak mi tori na presi, ino mutak mi tori na presi. Bika alasani mere, uno mutak mi tori na presi. Alasan wera baka de postcode, we was code. Uno mutak mi tori na presi. Despayo wakay takis masani. Bika alasani mere, dana no igri libi na Rotterdam. Ino mo taki misani na Amsterdam. Ino mo igri libi na Den Haag. Taki pika alasani were. Uno mo tak mi tori na presi. Uno mo tak mi tori na presi. Uno mo tak mi tori na presi. Pika alasani were. Ino wako probecha be wase pesi na sumako eño. Wako eno, wako taso, wako eno, wako taso. O mananga de Laila de be waka foto na suma geweldig no. Wako eno, wako taso, wako eno, wako taso. Dana i wako probecha be wase curly na sumako eño. Wako eno, wako taso, wako eno, wako taso. Le charego don't be make the yere. Bijis matak ano bet me no man bet you. But me want bet me mo for fura man love.
wa kopro becha be wa sen curly na suma geweldig no. Na de laila de be wa castrati na suma koheno. Awasi sa de do. Avisi na sot margo de tai. De no ma. Vista de Dubai, a bota de steno mas so mar. Wakin wa bota a kapten a sturma. Era fanda ai. Hip hip hip. Wasi sa de do. Wasi sa de do. De no ma. You mo libi, you egi libi. You mo libi, you egi libi. Dat na sali bi mude. Dat na sali bi mude. Il ko no bio. Da me lo ko no mi. Ya wal. Hip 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 hip. You mo libi, you egi libi. Taki dat na sali bi mude. Dat na songa libi mude. Dat na sali bi mude. Dana you mo libi, you egi libi. Dat na sali bi mude. Allo. Dat doe je het ba. Want muziek moest je na libi. Altijd. We bedoelen een soort muziek die we dat op berm. Dat je scatter neti. Dat iga also. Dat iwiji. Dat is ook even toe potagoron. Dat te lonten. Want in onze pimpo in kon een stap vooruit. Dus dat die toch. Dat is dat die. Maar hier no. Afvallen. Maar die deel moet dat die wat kan afvallen. Afvallen sap atori. Ja. Hier no. Usabi dat afvallen. De man, de man de conductori, de politiek man, zei ko zomaar. De Boroman. Juist, de Boroman man. De man kon leggen uit over IMF. IMF. Nee, kon leggen ze nou uit. Nou, een programma, nou ze een programma. Ja. En dat de man invoer uit. Je begrijpt toch? Nou, ze een programma, ze de man invoer uit. En dat IMF kon jadi dat miwani, dat idu dati. Nee, ano dat is een euro koso. Maar nana, ook toe bij actie asanda. Ja. EMF, imshele kon kosen van fenzere. Ja, oké. Kon kosen. En ino mango poto moro pra di fenzere ja kosen. Nee. In poto fenzere, de pas ina kosen. Ja. Dat teo pota fenzere, de morika na askar neer. Ja. Im yuku faya opoten. Ja. En die morika na tak teo opa fenzere. Inom kote kon postu juken opo. Dus dat spam. Nee. Important. En dat die afensere, na sernameka afensere. Juist. Dus EMF kan een raamwerk, dat sernameka afensere, sang e pas di na sasa pa yoko. En isabi. Het is naam, was een naam behara sa. Isabi hier heb karo echo. Iya nama dat behara sa. Nama sa nama to. Awan sernama ya. Nama abasani, nama be deal na IMF, na alle deskundige dape. Hoe zit dat sa? Iya maar dat te lukasa. Luku we tak ja. Ja. Maar in heren ons overtak inflatie, de borom. De manetak over inflatie saka. Nee. De manetak over stabiliteit. Maar men ook koti mo, maar de mens sap dat voorzien. Adat baga. Maar ik vind het sabi. Nee, no taken.
Ire biak sama tak sana inflasi amano malek. Amano malek. Da famo golek ko. Chima di be aksi shock to. Dat me bedoel. So, dan yere jaso. De maneta ku fara inflasi. De maneta ku fara stabiliteit. Ja. Ja? Ja. De maneta ku voor bijvoorbeeld dat u congruentie baf libi zonder subsidie. Dit ben het akatorati. Maar de mannen vertellen maar ook toe 2020. Hoe ben failliet? Nee. Dat ben je verteld toe. Isap sa dem verteld. Ai. Dat toen fos regering die stree aan. De manoba money more of pai man. Fudusani pai ambtenaar atosanga de sanda. Bueno. Ala de dat toch. Maar vanaf dag 1, de regering is nog best doen. Alla 25 klanten, maar is moeilijk ba. Ja. En de boroma daar in jaren. Ja, alle maar dat ding. Ja. Je begrijpt maar Gambo. Dus die mij archidemang, dat mij bij je dat. Sade mij denk over zijn naam. Una hersen, uno gas scoren, want lukuno. If je gaat tak over 2020 op failliet. Ja. Sang de. If bepaalde tori de masiat i failliet en i wango len money naar buitenland, dan moet dat keren no, maar Gambo mo len you, maar no de zeker dat je pai mi baka. Dus arrento de 12,15%. Libif dati. Ja toch? Maar alektiga de assurantie maatschappij. Dat is de bidi letter toch? De teken. Ja. Maar de fin letter in is dati. En de fin letter dati. If you no pay me o teki SLM. Ja. If you no pay me o teki Telesur. Me o teki Luchthaven. Mo teki DC. EBS. Staatsolie. Tapi olie. Ja. I verstaan. Dus daarom maak dat de man die staat niet. We qua IMF. Ja. En dat IMF meka kosen juno. Dat uno boa vensere zitten. Want tegen bij een vensere. Kan die skafu. Natuurlijk. Zet kom. Ja. En dat doe. Want dat is het AOV verhoog. Ja. KB verhoog. Ja. Kinderbijslag. Ja. Isabi toch. Ja. En de mij lukt de pensioen man. I verstaan. Dus men bedoelt dat als je het idee, maar de mij minder en ja. Safri. Dat is een ego. Want boem voor ons maar congruent libi disikbaar. Ja. De man die ishi eserep de futa gron lek de sukusensa gron. Ja. Isabi toch. De man walking ball company. Ja. Isabi toch. De man na note do, de man na note denki, want de man be gwenta san ya no teke san. Elanga ya no mos mame jisani. Die verstaan, dat anatori, isabi im shoga. Natuurlijk im shoga. Im woroko, im dusani. 100%. En wan parents parbos kopu samuanji de jong. Sadem biji smaf yube du, im probeer duen bakama ye duen moro modern. Natuurlijk. Da elebi. Electigi toch? Want fossi, mi be show wan baskita 2 kilometer fuchara gronyanka also. Maar no, als seref principal gronde, agron kan komoro crossbay, i kan duisana se also, ai baka also, familie landbouw, we duisani, da ina foka sofara. A wansan sem do na mest import in a wan gron. Ja, dat is zo. Maar Gambo, wat ik eerlijk, sang regering is doen. Ga kondre en die asala senama je lukuta ki alla de bange IDB Wereldbank de ma eigenlijk de mijn karsana contacteren nou moleni money mi wan yepi terwijl if you look at visi wakti maar mi swan san mi wan leni mamirente laji natuurlijk alaji maar omdat afvertrouwen de IMF me kwasan pas leggen dat keren no afwas sa ucharing sena charing na eigenlijk aladen kondrija so karabiski allemaal kate ko voorbeeld maar ook tu samsa de manchi so de ubotak diploma toch de manchi de ma omelisme take ma de boro mane taka sandati takare regering die so diploma taki sade do dape na cum laude. Ja, maar dat take, de no sabe. Nee, de man, one day achterban sabasan dat takare kere di se doen. Maar hier no achterban. Guascora. De man guascora. Dus achterban is lazy. Maar hier no, posugo morfara, wo me qua vrouw, leg het vrouw na politics man. Na non-politics. Non-politics, mega legatori. Zo. Zelfde.
Zijn broer zat ook in allerlei RVC's. We waren het er ook niet mee eens. Hij heeft die RVC's toch weggehaald? Dan gaan we nou praten over HSPG. Foute keus, dat waterstof, mensen uit Europa, Denemarken of wat het was. Is toch ook gestopt? We hebben geklaagd over New Surfing. Same shit. Ging ook de verkeerde kant uit. Is toch ook veranderd? Dus wanneer we praten, laten we wel even kijken. Ik zeg niet dat de president alles goed heeft gedaan, hè. Maar mijn gevoel, mijn persoonlijke mening, zegt dat we een probleem hebben met een Hindustaanse president. Want we hebben altijd een zwarte president gehad. En nu prijzen we Venetiaan de hemel in. Maar toen mensen zeiden dat Venetiaan goed is, hebben we altijd gezegd, we kunnen geen stabiliteit eten. Nou, nu heb je gezien hoe belangrijk stabiliteit is. Ik zeg alleen dat de regering Brunswijk of Santokhi Brunswijk de ballen heeft gehad als eerste in 50 jaar om dingen te doen die we niet prettig gaan vinden. En dat is brandstofsubsidie terugbrengen. En dat heeft Agai Bersing gedaan. En elektriciteitssubsidies terugbrengen. De inflatie is van 60% gegaan naar 10% en dat is een prestatie. Maar wanneer je iets kapot hebt gemaakt, wanneer het huis gebrand is tot de grond, dan gaat het een hele tijd duren voordat je het weer op niveau kan krijgen. En feitelijk was er een schuld van $4 miljard en dat moet nu langzaam maar zeker aangewerkt worden. Wat ik ook wil zeggen is het IMF-programma is niet een programma dat is opgelegd door het IMF, want we doen allemaal nu, wanneer je zegt van ja, IMF heeft goede dingen gedaan, dan zeggen mensen, ja nee hoor, het is niet de regering Santokhi Brunswijk, het IMF heeft verplicht. Dan ga ik jullie nu zeggen, de hoofdonderhandelaar van het IMF-programma was een Surinamer en dat was Karel Ekhorst. En Karel Ekhorst is een Surinamer en ik snap dat iedereen moe is, maar wanneer je kijkt naar waar we waren en waar we zijn gekomen, en als je luistert naar alle onafhankelijke mensen, het IMF, de IDB, de Wereldbank, mensen die niets met de politiek te maken hebben, en het zal ze nou een worst wezen of er een regering Hindustan of een regering Creole of een regering Marons is, die zegt, we zijn op de goede weg. We hebben verschrikkelijk veel offers gebracht. En dat is gewoon een feit. Maar we hebben het samen gedaan. En stop met dat etnisch gedonder. En stop met elkaar uitspelen. Ik positief ben. Want we waren in default, hè mensen. In 2020 waren we failliet. Je hebt een soort creditrating en die creditrating bepaalt voor hoeveel je geld kan lenen. Hoe hoger je creditrating, hoe lager de rente is. Want wanneer je een SWAN-betaler bent en je kan je schulden niet terugbetalen, dan krijg je zo'n internationale rating. En dan op basis van die rating gaan mensen in je land investeren of je leningen geven. Daarom moesten we op het laatst bij Oppenheimer lenen voor 12 en 13%. Omdat het risico veel te hoog was en de kans dat je geld terug zou krijgen heel erg beperkt zou zijn. We hebben een paar maanden terug een nieuwe creditrating gehad. En we hebben voor het eerst in de Surinaamse geschiedenis 2 treetjes omhoog gehad. Heb je ook amper iets over gehoord? Zo, dat doe je aan missie. Dat missie stellen zich onafhankelijk. Ja, man. En leg zo bij dat ik bavessie. Waar er gewerkt wordt, worden er fouten gemaakt. Natuurlijk. Isabi. Natuurlijk. Maar in de zei we alekte je weet santo. Dan a balans moest er altijd. En de boromano loba balans. De mano lopta sane balancer. De man lopta sane sakagawan si dat de towe doti. Feti. Trobi mek kosi. Taklau. No one verstandig san.
Ja, some of them I know, maar redeneren nga man. Nee. Want dat is na man WhatsApp sa de kartaki. Dat is een waterval die na man mofo. Maar wat man be signeren. Sabe sim. Ama sing taki de tak furu. Ti luku efeite de no tak noti. Nee. Next. Not de nota. Maar de man het masaga. Tere mas het takang ami. Nou tegi elk. Amai takang ami na mate matak. Lato prato was savers. Saver tour mi machine. Inom bla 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 bla. Nee, bla bla. Wat je tak ya mi yere. Mi no yere next. Kanga saver. Amada de ma sorta manda chera. Ja no. Yeremia. Amade yere. Ja de tuurlijk. ma sorte somelanga. Ja tuurlijk ja. So, ma archi maluku manana sa bayo kormuko dorak bafa program. Suman koro. Mane teidor. Iya mene teidoro. Isa ba man nama tap gorong tapu. Ja tak stapu. En dape de boro mano mangori jera ngamanda. Teidor. So, dan we taki garantani dati be wan archi en lukuni. Masame begi tango tu doro en a boskopu disi. Na desmaf mi na ume taki u tango doro du desansa de bigisma funu o fosi be du ma ye dwe modern Ja. ya ume tersan ye dwe modern want walo yep san de fi dwe modern Ja. so trushani na gron pran wasani make economisch weerbaar bonet elke vierkante meter op je perceel te katak minawa jaja sarna ma minawa jaja sarna uma en rekening taki uno mektrak districti pesaunu taki dus go even naar dem ma go do mee mek dem asitaki u habito u mando to en mine na mazar dignity gambo Ja, Master Gambo, Pabirman, tido taktori om make you think bepaalde tori. De mij kon je de aksama bepaalde zaken. Je dan make allemaal leg uit alsof je niet verstaan is wat je gaat scoren. Uno van programma is. O de wan hele tijd bezig ba. De aksa volk voor zijn naam. No trove do dit op straat. Hoor je kondre kring. Want dan je kan nak tapi bozo dat mi nou echt zijn naam. Mi e je pa regering. Ana trop zo regering ko ara. Mi e je pa regering, want mi lop zijn naam. Kuno trove do dit op straat. Met dat concretangi en de wanteralisme. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you